Ik ben in Filippenzen bezig, hè, als jullie het gevolgd hebben. En vorige keer zijn wij in Filippenzen 4 vers 3. En daar spreekt Paulus over: wees deze vrouwen behulpzaam. Ja? We weten niet precies wat er aan de hand was, maar twee vrouwen die... daar was geen eenheid in. Ja? Vers 2 zie je ze ook staan. Euodia en Syntyche. En hij roept ze op dat ze eensgezind zijn in de Heer. Dat is belangrijk, hè? Kijk, we zijn natuurlijk niet allemaal hetzelfde. We denken niet allemaal hetzelfde. We hebben niet allemaal dezelfde zin. Maar in de Heer, in de gemeentewerk van de Heer, moeten we natuurlijk wel eensgezindheid hebben. Ja? Want we hebben natuurlijk één evangelie. En dan moet je ook gezamenlijk kunnen strijden. Dat zegt hij ook in de Filippense brief. Hè? In de Filippense 1 vers 27. Met één gemoed gezamenlijk strijdende door het geloof van het evangelie. We hebben hetzelfde geloof in hetzelfde evangelie. Daar heb je de eenheid in. Het is het evangelie van Gods genade. Ja? Dan kunnen we gezamenlijk strijden. Maar dan moeten we natuurlijk geen onenigheid onder elkaar hebben. Dus we gaan... En toen hebben we vers 3. Zie je, wees deze vrouw behulpzaam. Nou, toen hebben we het bekeken over praktische zaken. One-liners in de Bijbel. Ja? Die... Ja, zo snel kan pakken, ja. Als je zit van, ja, wat nu? Of je hebt het moeilijk. En praktische voorschriften. Weet je nog welke hoofdstukken? Welke hoofdstukken? Romeinen 12, ja. Colossens 3, Efeze 4. En nog eentje. 1 Thessalonicenzen 5, ja. Ja. Goed, goede leerlingen, ja. Zeer goed. En nou gaan we verder met vers 4. Verblijd u in de Heere alle tijd. Wederom zeg ik, verblijd u. Uw bescheidenheid zijn alle mensen bekend. De Heere is nabij. Wees in geen ding bezorgd, maar laat uw begeerten in alles door bidden en smeken met dankzegging bekend worden bij God. En de vrede Gods, die alle verstand te boven gaat, zal uw harten en uw zinnen bewaren in Christus Jezus. Laat eerst open in gebed. Vader, ik wil u danken voor deze dag. Dank u dat u... met ons bent, inderdaad. U bent nabij, Vader. U bent sowieso, u woont in ons. Maar we weten ook dat elk moment kan u komen. En dat is onze hoop en onze troost. Wilt u ons ook weer licht geven op uw woord? Zodat we ook gesterkt in het leven in de omstandigheden kunnen staan, Vader. Die ons soms tegen zijn, Vader. En zeker als het ook om uw naam gaat, Vader. Dat we daarin gesterkt mogen worden om dit evangelie toch een getuige van u te zijn. Geef ons licht aan, Vader, door uw Heilige Geest. In Christus' naam. Amen. Goed, nou, Filippenzen 4 vers 4, daar zegt Paulus... Verblijd u in de Heere alle tijd. En dat zegt hij natuurlijk tegen ons, dat zegt hij tegen de Filippenzen. En dat zegt hij natuurlijk ook juist in verband... als je zo kijkt in het verband, dat die oneenigheid er is. Nou ja, als er oneenigheid is, word je meestal niet vrolijk van. En word je meestal niet blij van, ja. Dus verblijd u in de Heere... te allen tijd. Dus niet zomaar verblijdt u, ja, maar verblijdt u in de Heere, te allen tijd. Dus dat is het verschil met hoe de wereld natuurlijk ons wil dingen laten vergeten, of dat als je het moeilijk hebt, hoe je uit de omstandigheden moet komen. En dan kijk eens hoe mooi het is, de zon schijnt, kijk eens hoe mooi de natuur is, of kijk eens wat je allemaal hebt, maar je zal misschien helemaal niks hebben. Ja, hoe ga je je dan verblijden? Bij mij werkt het in ieder geval niet, ja. Verblijdt u. En dan keek ik ook hoe mooi alles was. En bij mij werkt het absoluut niet. Nee, maar de blijdschap zit ook ergens anders in voor ons. En dat is het verschil met de gelovigen en ongelovigen, namelijk in de Heere. Wij hebben de Heere, ja. Wij hebben de waarheid en wij hebben de Heere. En de Heere, die geeft blijdschap. Altijd gehoorzaamheid aan het geloof geeft blijdschap. Als je in de Bijbel ook leest, in Handelingen ook, het evangelie werd verkondigd. En dan zie je met die kameling. Filippus vertelde hem het woord, hij legde het hem uit. En hij vervolgde het weg met blijdschap. Dat zie je elke keer weer. Ook met dit, hè? Je wordt gered en je bent blij. En dan kom je tot kennis van de waarheid. Dan ben je helemaal blij, ja? Want dan begrijp je de Bijbel. Ga je dan begrijpen. En dat is, onze innerlijke mens wordt daardoor gesterkt en ja, die wordt blij ervan. Maar goed, we zijn niet altijd blij, want er zijn wel eens omstandigheden. Ja? En dan is de opdracht, verblijf. Het is gewoon een opdracht. Hè? Hij zegt gewoon, je moet blij zijn. Ja, hoe doe je dat? Ja? Nou, door te weten
Ja, in de Here. Hoezo in de Here? Dan moet je natuurlijk wel begrijpen wat hij voor jou gedaan heeft. En dan kan je ook in hem verblijden. Nou, er zijn wat mooie voorbeelden van. Kijk even met mij mee in Psalm 104. Ik weet, de psalmen die zijn profetisch. Ja, die heeft David geschreven en ook anderen in zijn omstandigheden. Maar ze zijn ook profetisch over de kleine kudde of ook over de Heer Jezus Christus. Dat hij dat schrijft. En het is ook ter lering voor ons, nu het lichaam van Christus. Ja? We kunnen er ook dingen van leren. En veel mensen hebben herkenning ook in de psalmen. Ja? Om, als zij in nood zitten, en dan kunnen ze zich identificeren. Want dat gaat ook daar vaak over. Nou, in Psalm 104, vers 34, wat staat daar? Mijn overdenking van hem zal zoet zijn. Ik zal mij in de Here verblijden. En dat is eigenlijk wat Paulus zegt. Verblijd u in de Here. Dit is de Here met hoofdletters Yahweh. Jezus Christus was toen natuurlijk niet bekend. Paulus spreekt over de Here met kleine letters. Dan heeft hij het over de Here Jezus. Ja? Hij is nu onze Here. Maar hier zie je. Mijn overdenking van hem zal zoet zijn. Zie je wat dat is, hè? Verblijd u in de Here. Hoe doe je dat in opdracht? Nou, bedenk de dingen die boven zijn. Overdenk hem. Dat geldt voor hun in de grote verdrukking. Ja, dan hebben ze het ook moeilijk. En dan is het, alles is tegen en geen omstandigheden waar je blij van bent. Als je vervolgd bent, mensen die de oorlog meegemaakt hebben. En de Joden werden vervolgd en ook andere mensen werden vervolgd. Als je weet dat je vervolgd bent, wordt, dan... Dan is de blijdschap gauw weg. En toch hier, mijn overdenking van hem zal zoet zijn. Zie je, het gaat om het overdenken. En dan, ik zal mij in de Here verblijden. Dat is het resultaat. Dus hoe ga ik maar, ik wil mij verblijden? Dan ga ik overdenken in hem. En voor hun, hier zie je in vers 35, want hij weet, de zondaars zullen van de aarde verdaan worden en de goddelozen zullen niet meer zijn. Loof de Heer en mijn ziel, halleluja. Is die blijf niet? Ja? Hij weet, er komt een eind aan. Ja? Hij weet, de Heer zal eenmaal die zondaars die mij vervolgen, zal die vernietigen. Zal die wraak nemen. Ik heb niks verkeerds gedaan. Ik geloof alleen in de God van de Bijbel. Nou, dat is, geldt voor ons ook zo. Ja? Je ziet gelijk, hij looft de Heer. Hij overdenkt hem. Hij verblijdt zich erin, want hij weet... Hij heeft het antwoord. Niet dat die omstandigheid nou opeens weg is, maar hij weet. Net zoals voor ons ook. Ons is de hoop, is natuurlijk de opname. En dan kan je, Paulus zegt ook, vertroost ook al met deze woorden. Als je vertroost wordt, ja, dan kan je er ook blijdschap uit krijgen. Nou, nog een tekst is Psalm 9, vers 3 en 5. Psalm 9. En Paulus zegt, te alle tijd, hè. Net als bid zonder ophouden. En verblijdt u te alle tijd. In alle omstandigheden, te alle tijden, Psalm 9 vers 3. In u zal ik mij verblijden en van vreugde opspringen. Ik zal uw naam psalm zingen, o Allerhoogste. Hier zegt hij ook in vers 4, opdat mijn vijanden achterwaarts gekeerd, gevallen en vergaan zijn van uw aangezicht. Want gij hebt mijn recht en mijn rechtszaak afgedaan. Gij hebt gezeten op de troon, o rechter der gerechtigheid. Nou, dit gaat natuurlijk over de kleine kudde, maar als we naar onszelf kijken, verblijdt u in de Heer, ja? Kan ik dan ook niet zeggen, gij hebt mijn recht en mijn rechtszaak afgedaan? Ja, toch? Ik bedoel, de rechter, als ik niet in de Heer ben, dan weet ik, ik kom eenmaal voor de rechter. Want zo is het, hoor. Want gij zal alles, wat ik gesproken heb, wat ik verkeerd gedaan heb, al mijn zonden... zullen allemaal voor de rechter komen. En dan, boem, uitspraak. Nou, dan ga je naar de hel, dan ga je naar het eeuwig vuur, poel des vuurs. En daar zijn gradaties in natuurlijk. Wij weten, de rechter waar ik voor zou komen, diezelfde rechter, die heeft gezegd, ik neem die straf op die jij verdient. Dus hij heeft de rechtszaak opgelost. Dat is geweldig, God. Ja, hij is... liefde en hij is gerechtig. En aan beide dingen is voldaan. Ja? De eis van de gerechtigheid. God moet de zonde straffen. Nou, hij zou mij moeten straffen.
Zijn heiligheid eist dat. En toch heeft hij dat gedaan, maar op zijn eigen zoon. Ja? Dus je ziet, mijn recht en mijn rechtszaak afgedaan. Ik kom nu voor de rechtstoel van Christus. Dus als ik denk, bijvoorbeeld hier zie je dus twee voorbeelden over het verblijden in de Here. Hier verblijdt hij zich, want hij zal ook de vijanden vergelden. Ja? Daarom zegt hij ook tegen ons. En tegen de kleine kudde, je moet de andere wang geven. Ja? En wij ook, wij gaan niet kwaad over een vijanden spreken. Wraak hoeven wij niet te nemen, want God zal ons wraken. Nou, denk dus aan je positie, ja, dat is toch geweldig. Dus als je teruggaat naar Filippenzen 4, vers 4, verblijdt u in de Here alle tijd. Wederom zeg ik, verblijdt u, het is gewoon een bevel. Wij hebben genoeg om ons te verblijden, wij hebben de Here. Ja, nou ja, en denk dan bijvoorbeeld. En dan ga je bijvoorbeeld, net hadden we het over de one-liners, de praktische zaken, aantal hoofdstukken in de Bijbel. Maar als je nou denkt bijvoorbeeld, nu ga je dus denken aan van, hey, in de Heer, oké, okay, wat is dat dan? Nou, waar denk je dan bijvoorbeeld aan? Efeze, ik ben gezegend met alle geestelijke zegeningen in de hemel. Dat is een leer, dat is een positie. Dus verblijf je in de Heer. Wie ben ik dan in de Heer? Want mensen zoeken natuurlijk hun bevestiging in wat ze doen, in hun werk. En dat anderen je zeggen, oh, dat heb je goed gedaan. En weet je wel, allemaal aan de buitenkant. En als je die krijgt, ja, dat vind je niet leuk. We willen allemaal geaccepteerd worden en geëerd worden. Nou, nu hebben wij dus onze identificatie niet daarin, maar wij met het in de Heer Jezus Christus. Nou, dat is de schepper van de hemel en de aarde. Als je daar goed over nadenkt, hè, dit is allemaal heel groot, heeft hij gemaakt. Ik heb een relatie met hem, door zijn zoon Jezus Christus. En hij heeft mij gezegend met alle geestelijke zegeningen in de hemel. Ik ben uitverkoren in hem voor de grondlegging in de wereld. Ik ben geaccepteerd in Christus, in zijn zoon. Hij ziet mij in zijn zoon. Dus wat zegt hij over zijn zoon? Dit is mijn geliefde zoon. En ik ben begenadigd in de geliefde. God zegt van zijn eigen zoon, Christus, dit is mijn geliefde zoon. Dus hij ziet mij in de geliefde als zijn geliefde. Is dat acceptatie of niet? Waar moet je nog meer acceptatie van aanhalen in je leven? Dat is ongelooflijk. Dat is mijn positie. Ik heb vergeving van zonde. Hij rekent mij de zonde niet toe. Ik heb vrede met hem. Nou, zo meteen het, hè? Ik ben volmaakt in hem. En je ziet er ook zo meteen de vrede van hem kunnen we hebben in ons praktische leven. Als God voor ons is. Wie kan ons tegen ons zijn? Al dat soort teksten, ja. Ga je allemaal... Die bevestigen allemaal in jouw voordeel. Ja, nou en dat zie je, alles heeft te maken met hoe denk jij, hoe zit het tussen je oren. Gaat om je oren, het gaat niet om je oren, gaat om je oren, maar dat je het hoort. Maar hier zit je denken. Ja, dus het gaat om jouw denkproces. Dat beïnvloedt alles in jou. Vroeger dacht ik, ja, de kracht van positief denken, ja, maar dan moet je het zelf doen. Nu wordt mijn denken hierin gevestigd. En dat geeft mij de blijdschap. Dus, verblijd u in de Here. En dan zegt hij, wederom zeg ik, verblijd u. En de brief van de Filippenzen gaat heel veel over verblijden. Nou, en dan zegt hij, uw bescheidenheid zij alle mensen bekend. Ja, wat is bescheiden? Iemand die bescheiden is, dat vinden we over het algemeen geen slechte eigenschap. Toch? Meter als die met al stampend binnenkomen van, hier ben ik. Ja? En daar komt iemand binnen en je kan niet om mij heen. Ja? En je hebt het hoogste woord, de praatjes maken. Bescheidenheid die is meer bescheiden, meer niet op de voorgrond. Het heeft ook met vriendelijkheid en met gematigdheid te maken. Dus als je in de context leest over dat probleem wat er is, met die wat opgelost moet, is geen eensgezindheid. Ja? Nou, verblijd je, maar let op, laat ook jullie bescheidenheid alle mensen bekend zijn. En dat wil zeggen, hoe gaan we het oplossen? Ja? Alle mensen, zegt hij tegen de Filippenzen. Dus niet zozeer de broeders en zusters in de gemeente alleen, maar alle mensen. Dan moet ik heel erg denken aan Paulus als hij zegt, wees een voorbeeld van de gelovigen. Niet voor de gelovigen,
Dat betekent, als hij zegt, wees een voorbeeld voor de gelovigen. Dat betekent ja, dat ik een voorbeeld voor jullie moet zijn en jullie voor mij. En alleen voor de gelovigen. Nee, van de gelovigen. Dus dat jij vertegenwoordigt het lichaam van Christus. En in ons geval, degene die het worden waar het recht snijden. Want de mensen zullen altijd, als jij iets verkeerd doet, dan en ik doe dat. En dan kijken ze, oh, hij hoort bij die groep. Weet je wel? Zo, daar word je natuurlijk mee gelinkt. En dat klopt ook. Ja? En dus Paulus zegt ook hoe jullie het dan oplossen, maar ook in algemene zin, gewoon. Wees een voorbeeld van de gelovigen. En nou, dat wil zeggen, naar de wereld toe. Want als ze helemaal weten dat je gelooft, dat merk ik bij mijn werk ook altijd. Ik bedoel, ik vind het altijd fijn om te getuigen. Soms denk je wel eens van, zal ik het nou wel doen? Ja, omdat ja, dan ben ik mijn instelling is om mijn werk goed te doen. Dat moet je als gelovige ook, ja. We gaan de boel niet oplichten. Je moet gewoon mensen betalen ervoor. Je moet gewoon goed werk leveren. Ja? Maar als je eenmaal hebt getuigd en je hebt verteld tijdens de koffie en over het evangelie en alles, dan weet je, dan kijken ze toch anders tegen je als voordat ik het vertelde. Ja? Dan heb je helemaal dat je denkt, nu kan ik echt geen fout meer maken. Ja? Dat is die verandering die als je eenmaal weet dat je gelooft, dan kijken mensen toch anders naar je. Nou, dus laat het aan alle mensen bekend zijn. De gematigheid, hè, jullie, de bescheidenheid, de vriendelijkheid, hè, los dat op een goede manier op. En de Heere is nabij. Nou, over alle mensen gesproken. Kijk even met mij mee in 1 Thessalonicenzen 3 vers 12. Daar is al wat over te zeggen. Want wij zijn natuurlijk geen secte. We zitten niet alleen in ons eigen kleine kringetje. We moeten beseffen, wij zijn wel niet van deze wereld, maar we zijn wel in deze wereld. Kijk, een klooster, die schijnt, ja, inderdaad, er kan niemand controleren wat daar gebeurt. Ja, aan de buitenkant zien ze soms met mooie, hele heilige kleding en heilige gezichten lopen, maar voor de rest sluiten ze zich helemaal af voor de wereld en doen sectes natuurlijk ook. Ja? Maar wij zitten gewoon we zitten gewoon in de wereld en zo is het ook. We hebben toch ook niks te verbergen. In het Nieuwe Jeruzalem is alles van doorluchtig glas, goud. Waar God woont, ja? Straten van doorzichtig goud. Hoe het kan, weet je ook niet. En die muren ook. Waarom? God heeft niks te verbergen. Hij heeft niks te verbergen. Nou, dus hier als je kijkt, 1 Thessalonicenzen 3 vers 12. En de Heere vermeerder u en maak u overvloedig in de liefde jegens elkander, en hier ziet staan, en jegens allen. Dus niet alleen aan onze geloofsgenoten, maar aan iedereen. Als ben je net als de tollenaars, die zijn alleen aardig voor de tollenaars. Ja? En zijn alleen maar aardig tegen de mensen die aardig voor ons zijn. Nee, Paulus zegt, jegens elkander en jegens allen, gelijk wij ook zijn jegens u. Opdat hij uw harten versterken. Je hart wordt ook versterkt. Om onberispelijk te zijn in heiligmaking voor onze God en Vader in de toekomst van onze Heer Jezus Christus met al zijn heiligen. Hij zegt om onberispelijk te zijn. Dat wil zeggen, hij heeft ons gered. En wat zegt hij ergens? Om onberispelijk te zijn in wat? In liefde. Ja, in liefde. Ja, dat heeft ook te maken. Kijk, uiteindelijk de wet wordt vervuld in wat? Als je in de liefde. Ja, God is liefde. Als we altijd in de liefde wandelen, dan zouden we dus nooit ruzie hebben. Want de liefde, oké, die hoeft niet altijd gelijk te hebben. Ja, we hebben het daar ook hangen, die bedekt alle dingen. De liefde die bedekt alle dingen. Ik ga niet elke oude koeien uit sleutel halen. En oké, dan neem ik het wel op me. Zij gelooft alle dingen, ze hoopt alle dingen, ze verdraagt alle dingen. Dan zullen we allemaal in de liefde wandelen. Allemaal pijs en vrede. Maar we weten, de zonde heeft alles verpest. Maar goed, in ieder geval, je ziet dat als wij in de liefde, dat is toch de motivatie in alle dingen die je doet. Zou het moeten zijn. Dat zou een hoop ellende schelen. Ja? Een trots is natuurlijk tegenovergestelde. Liefde, die zegt niet eerst ik, nee. Ja, dat is de houding van Christus. Die stelt de ander. Maar trots zegt, nee, ik en dan jij. Precies andersom. Dus je ziet hier, de liefde jegens elkander en jegens allen. De liefde is naam voor iedereen.
En dan, opdat hij uw harten versterkt om onberispelijk te zijn in heiligmaking. Zie je, dat heeft met onberispelijkheid te maken als wij eenmaal bij de Here komen. Ja? Want als wij dingen in liefde doen, zullen we in liefde handelen, ook in liefde gemotiveerd dingen doen. Dat zijn goede werken. Ja? Onberispelijk in heiligmaking. Ons hart wordt erdoor gesterkt. En dat is zo. Want als je natuurlijk vaak handelt van, het is natuurlijk de wet van het zaaien. Zaaien wind, stormoogsten, ja. Zaaien liefde, krijg je liefde terug. Maar zaaien boosheid, krijg je boosheid terug. Zo werkt het in de omgang met mensen, ja, toch? Maar wij van nature, heel boem, gelijk. Eerst, ik geef terug wat die ander mij geeft. En ik ga pas goed voor hem doen als hij goed voor mij is. Zie je, dat is die trots, dat is precies andersom. Zo werkt dat in de wereld. En als jij natuurlijk wat Paulus zegt, nee, zegen je vijanden en doe juist goed voor hem, dat verwacht de wereld niet. Ja? Als we nou zo wandelen en je merkt ook achteraf, je merkt onmiddellijk dat het werkt. Ja? Je merkt onmiddellijk dat je werkt. Je doet lelijk, je krijgt lelijk terug. En pats, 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 zo gaat dat. En dan ga je in liefde wandelen en dan zie je dat gelijk. En dan krijg je later ook een goed gevoel van hem. Maakt toch blij. Ja? Die andere persoon blijkt dan opeens helemaal zo slecht eigenlijk niet te zijn. Dat heb ik al zo vaak meegemaakt. Ik kreeg een gesprek met iemand. En ik heb ook last van vooroordelen, natuurlijk. En dan oordeel je iemand en dan zie je iemand en je hebt al een oordeel. Maar met evangeliseren merk je het ook. Dan praat je met mensen, of als ik bij mijn werk met mensen praat. En dan komt het verhaal. En dan ben je vrienden voor ze. En ze gaan allerlei dingen vertellen zomaar. En dan hoor je soms hele dingen dat je denkt, zo, weet je wel. En dan ben je achteraf toch blij dat je met zo iemand gesproken hebt. En dat je met de evangelie hebt kunnen vertellen. Dus dat geeft je, je krijgt er veel meer voor terug als je in de liefde wandelt. En dat is dus inderdaad dat ons hart daardoor gesterkt wordt. Nou, even kijken, 5 vers 15. 1 Thessalonicenzen 5 vers 15. Ziet dat niemand kwaad voor kwaad vergeldt. Nou, daar staat, zie het. Maar jaagt allen tijd het goede na, zo jegens elkander. En heeft hij als jegens allen. Hier heeft het met kwaad voor kwaad vergelden. Paulus zegt, moeten wij niet doen. 5 vers 15. Maar jaagt altijd het goede na. Zie je, een jager, een jager, die gaat echt met zijn, als we echt over een jager hebben, die gaat met zijn wapen, die gaat echt op zoek naar wat hij wil hebben. Als hij op herten moet gaan jagen, dan gaat hij niet hierachter lopen, in de tuin. Dan gaat hij naar de Amsterdamse waterleiding, want dan lopen er zat. Lopen ze in Katwijk ook al, er zijn er veel te veel. Dus hij weet waar hij moet zijn, daar gaat hij jagen. Dus wij ook het goede, we moeten op jacht naar het goede. Ja? Dat is een instelling van je. En jegens elkander als jegens allen. Nou, kijk even. Dit heeft met elkaar, met broeders en zusters te maken en allen. Iedereen om ons heen. En dat kan in je familie zijn, op je werk, je collega's, je buren. Ja? Nou, nu even naar Colossenzen 4, vers 5 en 6. Geeft een paar opdrachten aan ons over degene die buiten zijn, de allen, ja? Wandelt met wijsheid bij degene die buiten zijn. De bekwame tijd uitkopende. Heb ik dat nou goed? Ja. 4, 5 en 6. Ja. Uw woord zij alle tijd in aangenaamheid met zout gesprengd. En wat is het zout? Dat is de waarheid. Het woord de waarheid. Opdat gij moogt weten hoe gij een iegelijk moogt antwoorden. Zie je het? Dus daar spreekt hij over de mensen die buiten zijn. Dat zijn die allen, ja. Dus wij moeten met wijsheid wandelen. Dan heb je in feite weer het voorbeeld van de gelovigen te zijn. En dat je ook weet hoe je mensen kan beantwoorden, ja. Dat je woord met aangenaamheid, dat wil zeggen in liefde. In feite de waarheid in liefde. Dat is in feite de waarheid in liefde brengen.
Oh, het zondag over hadden. En niet om iemand mee om de oren te slaan, om te laten zien hoe goed ik het allemaal weet. Nee, in liefde is omdat je die persoon wil je redden. Ja, die wil je houden, wil je behouden. En dan kijken we ook eventjes naar 1 Thessalonicenzen 4 vers 12. Dat is een paar bladzijden verder weer. Kijk, dan heeft hij het ook over eerlijk wandelen weer. Ja? Met wijsheid wandelen. En hier zie je eerlijk wandelen. Opdat gij eerlijk, daar heeft hij het over in vers 11. En dat gij u benaastigt stil te zijn en uw eigen dingen te doen. En te werken met uw eigen handen. Gelijk wij u bevolen hebben. Je moet gewoon werken. Opdat, kijk, waarom? Dat je geen profiteur bent. Opdat gij eerlijk wandelt. En dat wil zeggen dat je dus niet in opspraak komt als gelovige zijn. Bij degene die buiten zijn en geen ding van nood hebt. Zie je? Dat ik mijn hand niet hoef op te houden. Nou ja, oké, in deze situatie, economie is niet allemaal even makkelijk. Maar dat je zomaar gewoon geld kan halen. Sorry hoor, ik ga geen politiek praatje houden. Maar dat je gewoon je geld op kan houden, ophalen, zonder dat je wat voor doet. In de wet was het niet zo hoor. Als je geen geld had, denk aan Naomi en met de dochter, met Rut. Wat ging Rut doen? Die ging naar het land. En daar lieten ze die hoeken lieten ze liggen. Maar ze moesten het wel zelf naar het land en zelf gaan ophalen en zelf meenemen. Je moest er wel wat voor doen. Zo was dat. Zo is het bij God. Vroeger had je hier natuurlijk ook toch een... dan gingen ze een kanaal graven bijvoorbeeld. Ja? Dan zetten ze mensen aan het werk. Dat je wat doet voor je geld. Maar goed. Werken met uw eigen handen gelijk wij u bevolen hebben. Opdat gij eerlijk wandelt bij degenen die buiten zijn. En geen ding van nood hebben. Belangrijk is dat wij eerlijk wandelen bij degenen die buiten zijn. Dat zijn die allen weer. Ja? Buiten. Die zijn degenen die buiten zijn. Ja, dat zijn de ongelovige wereld om ons heen. Ja? Dat zijn die buiten zijn. Je bent of in het lichaam van Christus, of je bent buiten het lichaam van Christus. Eén van de twee. Dus je hebt in adem en in Christus. Nou, dit zijn degenen die buiten zijn. Dat zijn degenen die in adem zijn. Nou, inderdaad, dan komen we eigenlijk op het volgende punt. 1 Timotheüs 3. Want als ik in wijsheid wandel en eerlijk wandel, wat heb ik dan? 1 Timotheüs 3 vers 7. Dat gaat over die ouderlingen en diakenen. Hij moet ook een goede getuigenis hebben van degenen die buiten zijn. Omdat hij niet vallen in smaadheid en in de strik van de duivel. Dus een goed getuigenis van diegenen die buiten zijn. Nou, wat denk jij? Als je in wijsheid wandelt en je woord met zout besprengd is. En je wandelt eerlijk en je bent geen profiteur. Bijvoorbeeld hier. Nou ja, dan heb je natuurlijk een goed getuigenis. Hè? Het is belangrijk om een goed getuigenis te hebben. Natuurlijk in de gemeente. Maar ja, goed, als jij geen goed getuigenis hebt in de gemeente. Dan word je toch niet tot oudste gemaakt. Maar belangrijker ook is. Ja, je kan wel iemand hebben die woont daar. Nou ja, Katwijk ken ik een beetje. Want ook door mijn werk. Maar stel je dat Maarten in Katwijk heel slecht bekend is. Dat hij weet ik wat hij allemaal doet. Ja? En dat hij daar een slecht getuigenis heeft. Soms kun je dat dus niet. Weet je dat niet? Ja? Dat hij ergens van anders vandaan komt. Toch is het belangrijk dat je dat weet van iemand. Voordat hij oudste wordt. Of diaken. Maar Maarten heeft goed getuigenis van buiten in Katwijk. Dus daar hoef je niet over in te zitten hoor. Nou, oké, 1 Korinthe 5, gaan we even terug. 1 Korinthe 5. Dan gaat het over het oordelen. Kijk, ik zei net over het goed getuigenis wat buiten is. Maar kijk, in vers 12 over oordelen. Dan zie je ook weer het verschil met religie. Als men ook religie bijvoorbeeld tot een staatsreligie wil maken. Islam wil natuurlijk gewoon de macht hebben. In feite elke religie, christendom... Ik denk aan de katholieke kerk. Ja? Als het tot staat, als ze in de regering gaan zitten, dan is het foute boel. Waarom? Omdat, daarom ben ik ook voor de scheiding van kerk
en staat, absoluut. Want ik wil niet dat zometeen iemand mij gaat vertellen dat ik op zondag niet, dat het zwembad dicht moet. Je hebt ook voordelen, want in Katwijk kost zondag parkeren kost niks. Dus het is ook alweer een voordeel. Ja, maar, ja, maar, nee, maar kijk, dan, dat is het verschil. Want zij willen gaan opleggen aan de samenleving wat hun geloof is. En of je nou gelooft of niet, maar je doet er maar aan. Dat zie je dus in Saoedi-Arabië. Heb je zelfs een religieuze politie. Ja? En als je een beetje zo, dan word je gepakt. Nee. Nee, wij oordelen niet die buiten zijn. Weet je wat wij doen? Wij brengen het evangelie van Gods genade naar de mensen toe. Hè? Het evangelie van verzoening. Dus als wij dus over buiten binnen. Kijk, wat heb ik ook, vers 12. Die buiten zijn te oordelen, oordeelt gij lieden niet die binnen zijn. Maar die buiten zijn, oordeelt God en doet deze boze uit de lieden weg. Dus als we spreken over buiten binnen, in dit verband met oordelen. Wij oordelen wat bij ons in de gemeente gebeurt. Ja? In dit geval iemand die hoererij pleegt. En die moet eruit, totdat hij zich bekeert. Maar ja, als ik de wereld moet gaan oordelen om me heen, buiten, nou, dan ben ik al even bezig. Ja, want volgende week krijgen we de hele gay-toestand in Amsterdam met de parade. Het is hele week feest daar. Nou, als ik het voor het zeggen had, dan normaal gesproken, met mijn geloof, dan zeg ik, ja jongens, dat gaan we schrappen. Dat doen we niet. Dat is maar een voorbeeld, ja. Maar dat doen wij niet, want wij zijn gezanten van Christus in een wereld die hem verwerpt. En niet om hier een koninkrijk te bouwen, want dat gaat de Heer Jezus Christus zelf wel doen. Zometeen als wij weg zijn, ja, als hij op aarde terugkomt. Nou, oké, dus we gaan weer even terug naar Filippenzen. Filippenzen 4. Dus even een zijsprongetje in verband met het met allen. Ja, we zijn niet alleen op deze wereld. Ja, dat we begrijpen. We hebben een bediening buiten en ook in de gemeente natuurlijk. En, maar goed, dat ook het getuigenis van ons ook naar buiten belangrijk is. En wat horen wij? Nou ja, je weet zelf wel, wij zijn natuurlijk klein, maar of nou klein is of groot is, maar denk maar eens bijvoorbeeld als iets gebeurt wat met de naam van God te maken heeft. Als iets fout gaat met de paus. Ik bedoel, wij zijn natuurlijk, bij de paus heeft niks met de Bijbel te maken. Maar goed, dat laat ik zo zeggen, ja. Maar in de ogen van de wereld heeft hij natuurlijk wel met de Bijbel te maken. Dus als je in het Midden-Oosten zo vraagt, wat is christendom? Dan denken ze allemaal aan de katholieke kerk. Dan denken ze niet aan ons. En dan denken ze ook dat de God van de Bijbel en dat ook allemaal daarmee te maken heeft, weet je wel? Ik weet eigenlijk niet meer wat ik daarmee wou zeggen, eerlijk gezegd. Dus we gaan naar Filippenzen 4 terug. Oh ja, ik weet het wel. Dus dat je natuurlijk, kijk, en dan wordt het natuurlijk gelijk allemaal breed uitgemeten als er wat fout is. En denk maar aan die misstanden in de katholieke kerk. Nou, de volgende keer krijg je natuurlijk een keertje van dat in de zwaardere kringen ook wel eens het een en ander gebeurt. Nou, er is te wachten op dat ook weer. En dan wordt het ook weer allemaal breed uitgemeten. Alsof God dat doet. Ja? En daarom is het belangrijk dat ons gedrag naar de allen die buiten zijn, dat goed is. Dat we een goed getuigenis hebben. En daarom uw bescheidenheid zijn alle mensen erbij. Dus ook bekend. Dus ook al hoe je het oplost. Hè? Hoe je het oplost. Er zijn natuurlijk getuigenissen zat van mensen die ergens gemeente uitgezet zijn. Of op een schandalige manier behandeld zijn. Ja? Gewoon eruit gezet en kwaadsprekerijen, ze kijken ze niet meer aan en weet ik het allemaal, dat soort dingen. Toen de tijd met de kerk, die, hoe heet het nou, met die PKN, nou, Katwijk, die kerk, nou, de rechtszaak en al. Ja, en ik kom ons bij mensen in Katwijk en dan hoor ik wel eens, ja, en dan hoor ik hoe ze pas nog bij iemand, maar die familie, die ken jij, ik vertel. En dan hoor ik, ja, en dan praten ze over die, ja. Die zitten wel in diezelfde hervormde kerk. Ja, maar ja, en dan is rechtszaken en alles. En daar wordt nog zo over gesproken. En het heeft in de krant staan en al. En Paulus zegt, hebben jullie dan niemand in de gemeente die dat tussen jullie kan oplossen?
Ga je dan voor een wereldlijke rechter? Nou, dat is daar gebeurd. En het staat met grote letters in de krant. Ja? Nou, dat is nou niet bepaald. Uw bescheidenheid zijn alle mensen bekend. Toch? Als je dat zo leest. Nee. Nou, de Heere is nabij. Hè? De Heere is nabij. Hij is nabij mij. Ik denk ook in verband met zijn komst. Ja? Wees in geen ding bezorgd. Maar laat uw begeerten in alles door bidden en smeken met dankzegging bekend worden bij God. En de vrede Gods, die alle verstand te boven gaat, zal uw harten en uw zinnen bewaren in Christus Jezus. Dus hij gaat zo door, hè, verblijd u. Hè. Hij zegt in vers 1, zegt hij, zij zijn de blijdschap en kroon van Paulus, de Filippenzen. En dan zie je dat die oneenigheid er is. En dan zegt hij in vers 6, wees in geen ding bezorgd. Er is nogal wat aan de hand. Want ze zitten ook in de verdrukkingen. Nou, dan heb je toch gauw dat je je zorgen kan maken, toch? Maar nee, wees in geen ding bezorgd. Daarom zegt hij, als je denkt aan de verdrukking die zij ook leden, dan zegt hij dus, ja, verblijd je. Bescheidenheid. En wees ook in geen ding bezorgd. Maar laat uw begeerte in alles door bidden en smeken met dankzegging bekend worden bij God. Geen zorgen maken, maar in plaats van zorgen, het bekend maken. Want er staat ook, wees in geen ding bezorgd. Ik heb geen ding, heb ik gekleurd. In geen ding. In geen ding. Ja? Dat wil zeggen, ja, er is geen mens die dat doet natuurlijk. Helemaal nergens zorgen over maken. Je kan je natuurlijk terecht over dingen zorgen maken. Je zal maar thuis zitten en je kind die komt niet thuis. Ja? Nou, dan kan je mij niet wijs maken. Ja? Maar dat wil zeggen, laat het je niet. Je hebt ook de normale goede zorgen. Maar niet zorgen die met jou in de haal gaan. Dat je helemaal buiten je zinnen komt. Want dat zegt het volgende vers natuurlijk. De vrede Gods die alle verstand te boven gaat, zal uw harten en uw zinnen bewaren. Wat is bewaren? Ander woord van bewaren, scheelt maar één letter. Ja? Bewaken? Nou, beschermen. Als je zegt, ik ga iets bewaren. Zeg even voor, Rachel die heeft iets en die zegt, nou, nee, dat hadden we pas. Daad ging op vakantie en die zegt, wil jij dat even voor me bewaren? Wat was dat? Want hij is natuurlijk het huis uit en het huis staat leeg. En een laptop en een paar van die kostbare dingen. Wil je het even voor me bewaren? Is dat gewoon van, nou, hij wil het gewoon even hier in huis leggen? Nee, bewaren. Ja, bewaren. Hij wil het, dat ik het bewaak. Dus dat wil zeggen, als hij het hier brengt, is de kans groter. Ja, ja, ik bedoel, als ik weg ben, kan het huis ook leeg zijn. Ja, maar je snapt, dat was het, hè. De kans is groter in zo'n leeg huis, dat altijd leeg staat, dat daar eerder men ziet dat er ingebroken wordt, als dat het bewoond is. Dus het bewaren, het is het beschermen, het bewaken. En wat bewaakt hij dan? Wat beschermt hij dan? Mijn zinnen. En dat is dat als je dus, dat de zorgen het overnemen van jou. Dat betekent, dan ben ik niet meer bij mijn normale zinnen. Blijf bij je zinnen. Doe niet zo onzinnig, zeggen we ook al eens. Ben je buiten je zinnen? Er zijn mensen die zijn buiten hun zinnen. Of krank, mogen we tegenwoordig niet meer zeggen, krankzinnig. Zijn er geen krankzinnigen meer in de wereld? Nou, ik dacht het wel, er zijn er zat. Het is eigenlijk een heel gewoon woord. Krank van zinnen. Ziek van zinnen, daar is eigenlijk helemaal niks verkeerd aan. Maar je mag het niet meer zeggen. Maar ze zijn het natuurlijk wel. Nou, en, maar wij, dat wij niet buiten onze zinnen gaan, dat betekent, als jij natuurlijk helemaal buitenzinnig ben, dan weet je het niet meer. Dan ben je helemaal ongecontroleerd. Niet meer bij je zinnen. En dat is wat de vrede van God bewaakt. Want als jij natuurlijk niet de rust hebt, maar je bent helemaal onrustig, nou, dat is meestal niet de beste situatie om beslissingen te maken. De juiste keuzes te maken. De beste keuzes maak je natuurlijk, dan weet je zelf, als je in hoofdspanning staat en er komt vals op je af, zit zo en dan moet je opeens een keus maken. De goede. Dat is moeilijk. Maar als je de rust hebt, ja, dan kan je meer de dingen overdenken, want je bent bij
je zinnen. En dan kan je het overdenken. En dan is de kans groter dat je de goede beslissing maakt. Nou, die vrede geeft hij aan jou. Hij zorgt, hè, hij zal je harten. Wat is je hart? Dat zijn je gevoelens, je emoties. Dat die niet met je aan de haal gaan. Dat je dus under control blijft, ja? Op zijn Engels. Dat je het in controle hebt. Dat je jezelf in bedwang hebt, in controle hebt. En dat doet de vrede van hem. En dan zegt hij, dus wees in geen ding bezorgd, maar laat u begeerten in alles. Dus in plaats van je overal zorgen aan te maken, dus je hebt het zelf in de hand, hè. In plaats van zorgen maken, maak het aan de Heere bekend. En het is heel makkelijk te vergelijken als je getrouwd bent. Nou ja, goed, ja, dan heb je wel eens wat. Of ik kom ook wel eens thuis en dan... Vandaag ook, ik was vandaag echt moe. Lichamelijk echt moe, was ik. Misschien dat het door het weer komt. Misschien omdat ik ouder word. Ja? Maar ik merk je gewoon, weet je wel. En dan zit je zo, en ja, wat is er? Nou, dan, of je hebt een lastige klant. En dan, nou, dan kan je het, hup, ga je het vertellen. Ga je het even, en dan kan je het verdelen. Je krijgt feedback en zo. Maar als je alleen bent, nou, dan heb je die twee, die zijn alleen. Ja, dan moet je dat in jezelf verwerken. En je moet het toch eens een keer, ja. Dus daarom is de gemeente ook belangrijk. Je hebt goede vriendschap hebt. En in de gemeente ook, geestelijk hoofd hebt. Dat je toch, behalve aan de Heer. Het is eigenlijk een vergelijking. Dus ik kan het met Paul en Paul en mij, hè, en je huwelijk kan je het vertellen. Maar als je alleen bent, ja, dan heb je dat niet. Nou, maar in de dingen van de Heer heeft iedereen dus aan wie die het kwijt kan. Je moet het kwijt. Hij zegt het ook. Je moet het ook aan mij vertellen. Het is een bevel. Laat uw begeerte in alles door bidden en smeken bekend worden. Nou ja, je mag best wel bidden voor een dikke Amerikaanse auto of een Dodge truck. Maar ja, die begeerte bedoelt hij niet. Het is wel een begeerte, hè? En dat is helemaal geen, als jij dat leuk vindt, dus ik zeg niet dat het een kwade begeerte is. Ja? Maar dat bedoelt hij natuurlijk niet. In de verdrukkingen, wat is dan je begeerte? Ja? Ja, dat je, vooral dat je rust mag hebben. Ja? Want de omstandigheden, die verdwijnen. Je mag wel vragen, oh heren, maar let op dat je niet aan dingen gaat vragen en ook echt gaat verwachten. Je moet natuurlijk niet tegen Gods wil of tegen zijn plan in gaan binnen. Want het is niet meer zo. Het is niet zo van alles wat je mij vraagt zal ik je geven. Het is gewoon niet zo. Maar je hebt gelukkig wel. Er zijn wel eens mensen die zeggen: oh, fijn voor jou dat geloof. Ook fijn dat je geloof hebt. Dat kan echt een steun voor mensen zijn. Dat zeggen ze wel eens zo tegen je. Ja, wat fijn dat je dat hebt, ja. Ja, als het zo fijn is, ja. Dan denk ik bij mezelf: dan vertel ik het. En dan willen ze het niet. Ja. Maar. Het is ook een beetje juist kleinerend, als iemand dat zegt. Nou, dus alles bekendmaken en dan met dankzegging bekend worden bij God. En dan zie je het resultaat, vers 7. De vrede Gods die alle verstand boven gaat, zal uw harten en zinnen bewaren in Christus Jezus. Dus dit is de formule voor ons gebed. Wees geen ding bezorgd, maak het allemaal bekend. Door bidden. Wat is bidden? Nou, dat is praten tegen God. Uiten. Ja? Zeg het maar. Kom op. Alles vertellen. Al je verdriet. Al je pijn. Hij hoort je. Kan het allemaal kwijt. Hij staat altijd klaar. Dus met bidden, maar wat staat er? En smeken. Want we kennen natuurlijk allemaal wel de uitdrukking. Even een schietgebedje doen. Ja, dan is het maak alles bekend door bidden. Maar smeken, dat betekent, dat is aanhoudend. Ja? Gaat allemaal goed met mij. Oh, nou gaat het even slecht. Oh, nou heb ik opeens God nodig. En nu ga ik contact zoeken. En dan daarna is het, weet je wel? Nee, bidden en smeken. Dat is iemand die heeft echt een relatie, een hechte relatie met de Heer. Ja? Die wandelt met de Heer. Met bidden en smeken. En dan met dankzegging.
Ja? Met dankzegging. We danken natuurlijk altijd in de naam van de Heer Jezus. Ja? In zijn naam, dat wil zeggen ook in zijn autoriteit, in overeenstemming met zijn wil. Ja? En dan danken we. En dan maken we het bekend bij God. En dan zie je dus niet van, ja, en dan gaat hij het ook allemaal verhoren. Dat staat er niet. Nee, de vrede Gods, dat is de vrede. Wij hebben natuurlijk de naam vallen. Maar als je dat eruit haalt, wat zou er dan staan? En de vrede van God. Die alle verstand te boven gaat. Zal uw harten en uw zinnen bewaren in Christus Jezus. Dat gaat het verstand van de persoon zelf te boven. Maar het gaat ook het verstand van de mensen die het zien te boven. Nou, ik heb een klein gevalletje meegemaakt met een blaaskanker. En dat heb ik toen de vrede van de Heer echt... Ja, nu ervaar ik hem ook, maar in moeilijke omstandigheden. En dan als je dat dan vertelt en de andere, dat woord, weet je, ik kom wel eens bij klanten die durven... Ja, dat nare woord zeggen ze dan. Durven ze niet uitspreken. Dus dat woord dat geeft, boem. Maar als je dan in de vrede van de rust van de Heer, dat zie je natuurlijk ook met de zieke mensen die in de Heer zijn. Wat een geweldig getuigenis dat is. En als je dat kijkt, dan is dat eigenlijk niet te begrijpen. Hoe kan dat nou? Die persoon ligt daar met pijn. Ik zag gisteren een filmpje op YouTube. Dat wou ik nog naar jullie toesturen. Dat was een getuigenis van iemand. Die wou getuigen een paar uur voor zijn dood. Met de camera voor hem. Heb zijn dochter gefilmd. Want ik zocht dat boek van getuigenissen van stervende mensen. Testimonies of Dying People. Dus ik typ dat in. Maar ja, dan krijg je dus, wist ik veel, ik denk ik krijg gelijk dat boek wat ik zoek. Maar dan krijg je van alles. Mensen die wat gezien hebben. Mensen die zeggen in de hel even geweest te zijn. Mensen die zeggen ik heb wat in de hemel gezien. Gelovige getuigenissen. Nou, van alles en nog wat. En toen dat filmpje. En die man die ging vertellen. En dat was echt een goed evangelie. Hij wou dat gewoon graag vertellen. Ik denk, nou, dat is echt mooi zeg. Maar toen, ja, helaas, toen begon hij over, ja, want ik heb ook een stukje... Ik heb ook even in de hel mogen kijken. Nou, dat is zo verschrikkelijk. En daarna had hij ook wat in de hemel mogen zien. Ja, nou ja, oké. Dus daar ging zijn getuigenis. Maar op zich was het toch bijzonder... dat die man natuurlijk op zijn sterfbed... een paar uur ervoor, daarna, bedoel ik... is hij naar de Heer gegaan. En dat getuigenis staat ook op YouTube. Dat heeft zijn dochter gedaan. Nou, zij weten dus... Ze zijn onwetend. En die man heeft... een hallucinatie gehad of hij heeft zich wat ingebeeld. Want we weten door de bedenende genade, kan dat nu niet. Ja? Maar toch, het is toch een vrede die persoon had, vlak voor zijn dood. De vrede van, ben overtuigd. Ook al snijdt hij het woord niet recht, hij weet niet beter. Weet je, als jij daar zo in je bed ligt en je kan geen kamer op, wat heb je dan? Dan heb je helemaal niks meer. Dan geef je toch ook alles aan hem over. En dan zie je die wonderbare vrede van God in die mensen. Nou, als iemand dat ziet, ongelovige, leg dat maar eens uit. Want een ongelovige, die kan dat niet. Dat zocht ik ook in het boek. Ja, Nietzsche bijvoorbeeld. Zo'n grote naam die anti-God is. En heel veel van die Voltaire volgens mij ook. Was ook zo'n anti. Nou, die is ook schreeuwend de dood ingegaan. Ja, uit angst. Nou, en dan zie je dus ook een mens die... waar Christus in het hart woont. En dan zie je dat hij hun hart en hun zinnen bewaart. Want je gaat de dood in. En iedereen is bang voor de dood. En als iemand die een paar uur voor zijn dood geeft die getuigenis. En dan maakt hij de liefde van God bekend. En hij weet, ik ga nu zo meteen met een blij hart. Ging naar de Heer toe. Nou, dat is niet uit te leggen. Maar wij weten, dat is ook, als je het zelf ook ervaart, gaat het verstand erboven. Dat zal iedereen... bevestigen die dat meemaakt. En dat is wonderbaar. Dus dat is de vrede Gods die alle verstand te boven gaat. En uw hart, mijn hart en mijn zinnen bewaart in Christus Jezus. Dus je zou kunnen zeggen, het is een soort, hoe zeg je dat? Hij zit eromheen. Ja? Dat ik niet, ik zal hem misschien wel uit boem, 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 maar ik blijf daarbinnen. Hij is eromheen. Mijn leven is met Christus verborgen in God. En zijn vrede is in mijn hart. Nou, ik ga nu stoppen. Maar de volgende keer, je hebt het natuurlijk over de vrede met God. En je hebt de vrede van God.
En dat is alleen te begrijpen als je het voor de waarheid wegsnijdt. Dus wij zijn erg gezegend. En dan zien we ook, ga ik ook wat over het gebed zien. Gaan we met elkaar leren. Want de Bijbel zegt ook van, wij weten niet wat wij bidden zullen. Ja. Maar wij weten nu wel wat wij bidden zullen, toch? Ja. Hoe komt dat? Omdat wij de hele verborgenheid hebben. En dat wij het woord waar het recht weten snijden. En niet voor dingen gaan vragen die niet voor ons zijn. Dus niet om een dodge bidden. Ja. Maar dat de Heer in onze hart dan mag wonen. Ja. En dan, ja, dan zal je zien dat je hart wordt bewaakt in Christus Jezus. Zullen we danken? Vader, wil u danken voor deze dag. We danken u voor deze heerlijke woorden uit uw woord, Vader. Het is bijzonder, dat woord van u. Het is levend en krachtig. Het kijkt zo dwars door ons heen, zo in ons hart. Want u kent ons nog beter dan dat wij onszelf kennen. En het hart, dat is arglistig, dat zegt het woord ook. Maar Vader, u wilt er toch wonen. U woont in ons. En dat is heel bijzonder, dat wij uw tempel zijn. En waar we ook gaan, u gaat altijd met ons mee. En daarom kunnen we ook te alle tijden in u verblijden. We kunnen ook altijd met u praten en ook bidden, Vader. En alles bij u bekendmaken in plaats van zorg te maken. Want in deze wereld zijn er heel veel dingen waar we ons zorgen over kunnen maken. Er is crisis, financiële crisis, er is oorlog, er is honger. En je kan er allemaal in verzeild raken, Vader. En dan hebben wij gelukkig uw woord van genade, wat ons kan sterken en die vrede kan geven, Vader. En dat is bijzonder, want het is uw vrede. En dat is een vrede die alle verstand te boven gaat. Dank die voor, in Christus' naam. Amen. Amen. Oké, nou. Dat was het weer voor vanavond.